Op vrijdag 14 december worden de fakkels ontstoken bij het Winterpretpaviljoen en beginnen de renners van Run for Health door diverse wijken en kerkdorpen te rennen om de bewoners op te roepen om naar winterpret te trekken. Na de officiële opening wordt de schaatspiste het decor van een spectaculaire openingsshow. 4 ijsdanseressen, de Ice Fairies, nemen de aanwezigen mee in de wereld van dans, muziek en lichteffecten. Na deze dag zullen er nog vele activiteiten volgen, zoals peuter- en discoschaatsen, curling en moonlight skating. In de nieuwste Ernst, Bobby en de rest familieshow, Geklungel in de Jungle, staan zoals gewoonlijk grappen, avontuur, spanning, meezingen en meedoen centraal. Ernst en Bobby krijgen een onmogelijke opdracht. Ze moeten een zeldzaam dier terugbrengen naar zijn natuurlijke omgeving. Om deze opdracht tot een goed einde te brengen, besluiten ze af te reizen naar de jungle. Met Je hebt me belazerd en alimentatie vestigde Johnny Romein in één klap zijn naam. Op 23 december staat hij bij de Witte Hoeve in de Schijnwerpers met als slogan voor die avond Johnny Meets Friends. Maar liefst 8 topartiesten uit heel Nederland treden die avond voor u op. Liefhebbers van het levenslied komen hier volledig aan hun trekken. Een topavond met topartiesten in dit genre. Vier het nieuwe jaar in de zalen van Schouwburg Venray. Live muziek van topartiesten, diverse DJ's met licht- en lasershows. En de Lounge Cocktail Area is dit jaar in het Theatercafé. Stichting Sportgala Venray Regio organiseert ieder jaar een sportgala als eerbetoon aan de sporters die internationaal, nationaal, regionaal en lokaal de gemeente Venray op succesvolle en positieve wijze hebben vertegenwoordigd. Dat geldt voor de topsport, de breedte sport en sport met een beperking. Tijdens het sportgala zal de inmiddels bekende Rob Schepers optreden. Hij gaat tijdens het sportgala, met als thema de challenge, de uitdaging aan als tennisser. Maar kan Rob tennissen? Of wordt het publiek in de zaal door hem uitgedaagd? De uitzending van het sportgala is op 21 december om 7 uur in de avond te zien op Pela Maas TV en ons YouTube-kanaal. Zingen rond de kerststal vindt plaats op zondag 16 december in de Grote Kerk. Ook dit jaar wordt er weer volop gezongen en muziek gemaakt. Op dit moment zorgen Kamerkoor Zuid uit Venray, Wereldkoor A Jambo en Ouderenkoor Crescendo voor mooie liederen. En Blok, het blokfluitenensemble en een koperkwartet onder leiding van Geert Jacobs zullen met hun instrumentale muziek zorgen voor veel kerstsfeer in onze Grote Kerk. Heeft u nog niets te doen? Kom en geniet. Het carillon van de Grote Kerk in Venray, bestaande uit 50 klokken, geldt als een van de mooist klinkende carillons in Europa. Zondag 15 december tussen 3 en 4 uur zal Beier Dia Rosemarie Seuntiens een bespeling verzorgen. Bent u in het centrum rond die tijd, dan weet u waar de muziek vandaan komt en wellicht herkent u diverse melodieën. De muzikale tweelingbroers Sander en Arnoud Brinks van het muziekduo Tangerine delen nog altijd dezelfde tourbus en staan zij en zij op het podium. Het broederschap klinkt door in hun nieuwste theatertour en op hun nieuwste album. Tangerine is niet langer alleen maar een folkband, want de gitaren eisen meer spreektijd in hun muziekshow Uiteen. Het inmiddels traditionele en hooggewaardeerde eindejaarsconcert, uitgevoerd door het Venrays Mannenkoor, zal op zaterdag 15 december plaatsvinden in de Schouwburg. Dit jaar komen in samenwerking met het bekende Venrayse orkest Flavor, Golden Oldies en Evergreens voorbij met natuurlijk zoals altijd na de pauze muzikale kerstversieringen om u in de juiste kerstsfeer te brengen. Dit concert is te zien op Pela Maas TV. Deel 1 op kerstavond vanaf 7 uur 's avonds, deel 2 op eerste kerstdag vanaf 8 uur 's avonds. Beide uitzendingen worden ieder uur herhaald.